De Frieske brandwacht had nieuw materieel gekregen om drenkelingen te redden. Het gebeurt tientallen keren in het jaar dat mensen met haar auto in een sleet bedarjen of overboord slaan op de Frieske wetters. Ik heb zelf dan een actie meegemaakt in Heeg. Daar was op een gegeven moment een zeilboot omgeslagen. Dat was weliswaar midden in de zomer, maar wat oudere mensen die hingen aan de kant van de boot, lieten bijna los aan. Er is een oppervlaktereddingsteam met een BRV naartoe gevaren. En op die manier hebben ze de mensen op de kant kunnen krijgen en nog net op tijd aan boord voordat ze onder water geraakt waren. Om beter talred te wijzen kregen van de maand 10 korpsen uit onder oren Balk, Burgum, Grauw, De Lemmer en Volvergeer, nieuwe auto's en boten. We hebben hier verbindingsmiddelen liggen, we hebben hier flippers liggen voor de mensen die zich voor kunnen bewegen in het water. We hebben hier de helmen voor de mensen, dat ze zich op kunnen zeggen voor hoofdbescherming. We hebben hier redlijnen liggen, dat we even de mensen als slachtoffers al een lijn aan toe kunnen gooien. Aan de zijkant hebben we ook een AED liggen om ook even gelijk te kunnen gaan reanimeren. Dat zien ze de oppervlaktewetterteams die het nieuw materieel kregen, gaan net onder water. Nee, het zijn geen duikteams. Ze pakken dus met name slachtoffers, drenkelingen die we zien en nog aan de oppervlakte zijn. Duikteams gaan echt onder water. Het werkgebied van de oppervlaktereddingsteams is 200 meter uit de kant tot een diepte van maximaal 1,5 meter. En de duikteams die gaan tot onbeperkt, in ieder geval tot maximaal 15 meter diep. Maar ook mensen die inderdaad dus vermist en onder water zijn gekomen. Dat zijn de duikers. Friesland had nu nog 2 doekteams, die zitten in Ljouwert en Snits.